Je ziet hem zo. En nu is hem even weg. Maar hij komt wel terug zo. Zie je zo. Fucking klootgast. Zie jongeman. Wat een domp. Kijk, als jullie dat niet zien, maar... Perfect. Lalalala. Dat is hij. Palalala. Dat zit hem, hè. Dat leef je. Je kent hem. De nauwe lul. Sorry, meneertjes. Jullie hebben het zeker niet begrepen, maar...